Arm Sharp, hè? Arm Gaat verzopen. Gaat verzopen. Juist. Nu zat er nog een beetje. Ja, nog steeds ja. Ja, steeds beter. En die wat trooien breien, hè? Wat niet? En die wat trooien breien. Oh, ja, ja. Hoe zo gaat dat? Dat wel, hè? Hoe het toch gaat, hoe dat? Ja, ja. Zeggen van hoe, het is een arm Sharp. Zeggen van hoe. Had als ik bedacht had ik een Sharp metgenomen voor zijn vrouw. Dat is een arm Sharp. Dat is leuk, dat is leuk. Ik bedenk hem ter plekke. Maar die waren dan Sharp gesodemieter. Nee, dat niet, maar dan lag een tuut op de grond. Sharp op pissen. Sharp op pissen, ja. Dat ook nog. En dat hebben we zo zoet gelachen. Durven. Ja. Oh. Dat hebben we ook eens gezegd. Nou, master naar de maaltijd. Ja, ba. Heb je helemaal niks aan onze zuster? Niet? Dan weer.